Dit programma werd mogelijk gemaakt door Autoservice Geins, Wasserie de Orchidee, Vleeshouwers Financieel Advies, Crevo Ramen en Deuren, Hanze Dranken, Grand Café De Pauw en Autoschade Peter Brouwers. Van harte welkom in het Brands Vasteloverscafé vanaf de Merdin Lin. Nee, dat is natuurlijk met een grote vriend Wim, erevoorzitter van de Bakkersclub, de meest schunse vereniging van Remun. Ja, jij drukt op zijn kant aan, zeg maar. Ja, dus dat lag altijd toch? Ja, zeker. Nou, alles wordt omgeet in het Vasteloverscafé is natuurlijk gezelligheid en de Limburgse vasteloven. En Wim kan er dan het beste als eerste uitnodigen. Natuurlijk de voorzitter van de BCL. En hij is namelijk burgemeester van het smaalste stukje van Nederland. Zusteren. Zusteren? Neustadt, Echt? Oh, je dat hoort allemaal niet. Dan werd je voorzitter van de BCL. Wie heet zo eigenlijk in het werk? Ja, eigenlijk hebben ze mij op het verkeerde moment ervoor gevraagd. Ik kon alleen maar ja zeggen tegen. Maar dat waren ergens eind vorig jaar. Door al een jaar kunnen warm lopen. Maar dat is alleen maar heel goed bevallen. Maar het kent toch natuurlijk, het speelt wel vanzelf dat ze in dat smaalste stukje van Nederlanders uitgeven. Het is het centrum van de Limburgse vastelovend. Op het moment dat ze mij vroeg als voorzitter van de BCL, over bijna alle kampioenen van de vastelovend, houden in dat smaalste stukje Nederland, in Zusteren, in Agen of in Roosteren of in op het Hingen of in Pennustadt. Alles heb ik eigenlijk daar samen. Dus iedereen leeft met de vastelovend. En als ze dan de burgemeester is, wat is dan nog schoner? En ze hebben ook voorzitter van die BCL te mogen weer. Ja, en dan zal Wim zich ook wel afvragen of we daar samen over liggen te bakkeleien. Wie kijkt er eigenlijk tegen de vastelovend aan? Want vastelovend dat verjongt steeds. We zullen toch met moeten. Wie stelt zich dat voor? Nou ja, dat is de rij dat we ook binnen de BCL sinds vorig jaar echt volop een jeugdbestuur hebben. Dus een volwaardig en een zelfstandig jeugdbestuur. Van jonglui natuurlijk, die weten wat de jeugd wilt. En het gaat er dan om, kijk, die tieners, of beter gezegd, de kinger tot een jaar of 12, die jongtieners, die doen nog wel met, die gaan met de papa en de mam met, die hebben nog in het eigen dorp, in de eigen stad, in het eigen café. En de groep vanaf 25, die doen nog wel weer met. Maar die oude tieners, dus die groep tussen de 12 en de 22 zeg maar eens, ja, die moesten bij de vastelovend betrokken houden. En dan hulp het niet als ze stel oudlu alleen maar in een vastelovensvereniging zit en zegt en dat is de afspraak en dat is de regel en dat mag niet en het moet zus muziek zien en het moet zo moest het eruit zien. Natuurlijk zijn de tradities heel belangrijk, echt heel erg belangrijk. En dan moesten ook lui hebben die zeggen, ja maar jongens, doe dingen eens even nou, dit is ons vastelovend traditie. Maar vastelovend is levendig. Vastelovend is gaat van de lui, vastelovend is gaat van de straat, vastelovend is gaat van de doodgaansleven. En dus daar hebben ze die jonglui vernodigd die zich steeds weer bij de les houden. En die zeggen, ja maar het maakt toch niet uit als daar een beat meer in zit. En het maakt toch niet uit als we de Polonaise gelopen op een andere manier plezier willen maken en feest willen vieren. En laat we nu kijken wie we in ons eigen dorp ook het kunnen organiseren, hoe ook die oude jeugd zich in herkent en dat hij ook in dat deuren bleef en dan ook bij die vastelovensvereniging bleef en dat ze ook dan weer een prins en een prinses vinden en leden van de Raad van Elf die zich toesvullen bij de Limburgse vastelovend, bij de deuren, bij de stadsvastelovend. Dat is eigenlijk de opdracht van de BCL in de komende 11 jaar. Daar heb ik me ook als voorzitter aan verbonden. Dat wordt ons speerpunt. En daar verzuizen dus ook dat nog steeds meer grotere vastelovensverenigingen zeggen van nou, veerwelle bij de ANWB van de Limburgse vastelovend, de grote bond, hoe 170 verenigingen bij aangesloten zijn, daar wel weer ook bij zit. En dan hebben ze nog allerlei kleine clubjes, bepaalde niches in de vastelovend. Heel goed dat die er zien, dat die op hun manier vastelovend veren en dan kent ze het over een bepaalde cultuur hebben, de kinderen over een bepaalde groente hebben, de kinderen over een bepaalde soort vastelovend hebben. Prima, geweldig, daarvoor is het vastelovend. Vrijheid, blijheid, maar veer als boon proberen dat allemaal bijeen te verbinden. En die verenigingen plukken er ook allemaal vruchten van of is het alleen maar contributie?
Nou, de contributie is extreem licht. Ik ken niet veel van bonden hoe ze voor €50 per jaar lid van is. Ongeacht wie grote vereniging is. Dus ANWB. dat betalen ze nog een stuk meer voor. Maar we moeten wel meer gaan doen. Kijk, want de zuurste hoog van uit die oude traditie is de BCL, ogen de boons, wat langskomt en ze de zoveel jaar om medailles uit te reiken en wat dat met heel veel vertoon en heel chic en heel veel traditie doen. Maar er moest meer bij je. Ja. En de zuurste ook dat die vastelavondsverenigingen, dat die zich eigenlijk afvragen, dat die steeds meer vragen krijgen, laat ik het zo zeggen. Organiseer nog maar eens een tentfeest. Organiseer nog maar eens een optocht. Daar hebben ze het over verzekeringen, daar hebben ze het over draaiboeken, daar hebben ze het over veiligheid, daar hebben ze het over risico's, daar hebben ze het over tot terrorisme toe, hoe ze dan moest denken dan wil. Ja. Ja. Nou ja, en dat kent ze, moesten maar eens de vereniging van Ilkhoven, de Peerlinken, die hebben niet allemaal de lui om dat allemaal te verzinnen en om daarbij echt aan al die eisen te kunnen voldoen. Nou, dan hebben ze dus grote verenigingen in de buurt, maar dan moeten ze ook als bond zoiets komen dat ze zeggen, nou, veer helpen zich daarbij. Veer hebben een draaiboek, veer hebben een echt verkennen die doorverwijzen naar iemand die het ook eens met gemaakt heeft. Vorig jaar bijvoorbeeld 2 voorbeelden, verzouten met een prins die ineens heel erg ziek wordt van een gerenommeerde vereniging binnen de BCL. Ja. Daar kan ik niks aan doen. Maar wel om dan eens contact op te nemen. En om dan eens tegen die vereniging en tegen de prins en tegen die omgeving te zeggen, jongens, ken vergeet vurig betekenen. En ook als dat niet zo is, hou nu eens bij wat je hier metmaakt en wie je het opgevangen hebt. Wat je gedaan hebt. Als er nu nog eens zo gaat ergens gebeurt, kan ze dat dan verbinden. Ja. Verwijzen. En een andere prins die gaat dit, waardoor er geen prins meer kent weer. Door de ganse vereniging en op de jeugdprinses terugvalt. Nou, daar hebben we dus dat jeugdbestuur op de jeugdprinses afgestuurd. En die hebben dat meisje begeleid. Ja. En gezegd, vraag het ons, bel ons, als ze gaat wel eens weten, tot de gekste dingen van, nou ja, zorgt het zo'n meisje het extra harder door de reep gestoken krijgt door de sjaal van de groep hoe ze het meest fan van is. Klein dingetjes, maar ook daar weer, onthoud bij die vereniging wie je het hebt opgelost. En voor wel de SBCL, over een paar jaar, heb je een hele map van zaken, van dingen die in een ander alles heeft metgemaakt en als dan eenmaal geschetst over Kump. En de dingen, dit is een raam, dit is nog nooit ergens voorgekomen, dan moet het zoiets komen dat ze bij de BCL aanklopt. Dat die zeggen, nee, werd er gezegd dat ze niet bij de BCL aanklopt. Dat ze dezelfde avond nooit een telefoontje krijgt van de streeksvoorzitter of van eenmaal vanuit die BCL. Die zei, je hebt een enorm probleem, kan voor dich helpen. We weten dat het nog eens ergens is voorgevallen, verbrengen dich in contact. Ja. Klein en dat gaat niet ten koste van spontaniteit, lid zijn van de BCL of gevangen zitten in een keutje. Nee, dat is wel wat de BCL ook typeert, dat is vrijheid, blijheid. Ja. De beslid en dan mag ze naar een vergadering komen, of dan mag ze naar een BCL-treffen komen, of dan mag ze naar wat dan ook daarbij aanwezig zijn. En de mag inderdaad die begeerde BCL-medailles, die jubileummedailles uitreiken. Maar het hoeft niet. Het is allemaal zeg maar, als ze wel komt, als ze niet wel komt, niet. Het is nog niet zo dat ze voor een of ander groot festijn zoveel kaarten moeten afnemen. Nergens vernudig, daar is hij goed genoeg voor, vervangen dat op. En we gaan nu als 5-11-jarig jubileum deze maand, over een paar weken. En dat wordt groots opgezet, er zullen heel veel verenigingen komen, er zullen heel veel verenigingen veel plezier om beleven. Maar als ze zelf in hun eigen dorp gaat te veren hebben in datzelfde weekend, vooral dat doen, want dat is nog altijd veel belangrijker dan de boond. Ja, wat mij eigenlijk het meest verraste, dat je net zag van, nou het moet moderne liedjes gaan weer, we moeten een beetje van die traditie af, dan raken voor de jeugd veel meer. Veer zijn de TV11 er ooit eens met begonnen met het cover LVK te gaan doen. Het werd nog niet zo goed in Limburg begrepen bij alle vastelavondverenigingen. Maar als voor de steun van de BCL erbij krijgen, dan weet ik zeker dat ik gelukkig ben. Denk ik ook. Ik ben wel veel meer te weten gekomen van de BCL. Doe je? Ja, ik ook. En nu hoorde ik trouwens dat in echt, dat kregen we het LVK, hè? Ja, nou nog. Dat is natuurlijk fantastisch. Op 7 februari ging de ijster van Ech
hebben het gepresteerd om dat LVK binnen te houden. En we gewoon op de Bandert hebben gewoon ze een enorm paviljoen neerzitten. Ja, als gemeente, dan val ik even in die andere rol. Als gemeentewerk voor daar ook van harte aan met. En niet alleen met geld, maar ook met heel veel het inzetten van personeel, van lui. Het is dan natuurlijk ook zo dat ze zo niet van zo'n vereniging kunnen verwachten dat die alles weten en alles zelf doen. Dus ook daar zijn ambtenaren bijna fulltime met bezig om dat te regelen. Alle 6 doen geregeld. Dat wordt een fantastisch feest. Niet alleen op de 7e bij dat LVK. Dat geeft meestal wel die taancup al vol binnen een paar minuten. Maar ook op de 8e met geweldige artiesten. En ik vond het mooiste verhaal dat ze zagen ze tegen mij, de zondagmiddag, de 9e, dat wordt een hele rustige middag. Het is eigenlijk de familiemiddag, is ook de receptie van de Eister, de Prinsenreceptie. Zeg ik, ja, wij hebben gedaan. Dan zeg ik ook, er is geen entree, kan iedereen komen. Je zegt, we hebben gedaan, ja, dat heb relax-uiting en spik en span. Ik zeg, nou dan zorg maar eens zorgen dat toch nog een paar verkeersregelaars aanwezig zijn. Ze worden een geweldig weekend in Eg op de Bandert van 7, 8 en 9 februari bij de Kort. De dag daarna ben ik jarig, dus dan heb ik 4 dagen feest achterin. Alsjeblieft. Veel komen zingen. Nou, dan komen in ieder geval naar de verjaardag toe, wat ik wel heel belangrijk ben. Ja, dat moeten we zien. Niet alleen, de taart, wat dacht ze van Ja, de wat taart? toch heel, dat gaat om de taart Ik ben en om 3 de weken drank. jonger dan de BCL, dus ja, dat is fantastisch. Wie kan dat doen? Super. Er is dus maar één ding te zeggen. Bedankt voor de komst hier naartoe en voor hopelijk nog Dukker te mogen begroeten hier in het Brandsvast Café. Merci dat je hier was. Graag gedaan en fijn dat dit geheer dit oog dood voor de Limburgse vastelovend. Dankjewel. Alles voor de vastelovend. Dankjewel. Dit programma werd mogelijk gemaakt door Autoservice Geins, Wasserie de Orchidee, Vleeshouwers Financieel Advies, Crevo Ramen en Deuren, Hanze Dranken, Grand Café de Pauw en Autoschade Peter Brouwers.